Ja, daar komt hij. Doeleren! Het is een best een vriendschap op 100. Oh, binnenkort ik op televisie ben trouwens. Ja, zaterdag, hè? Ja. Het wie 84, de lente wie prachtig, het Sintjes kinderstrak. Ik zoek een blokje om net te let hebben om en op het fietsje mij gemak. Maar wie eerst de mak, rek ik in de wak, een vrommers die op wijn. Ik zei het paardpinkjes, het wutteltjes, er is hij zei, kom nou maar mij. Ja de mem, ja de mem, ja de mem, ja de mem van Doutsen. Dus hij zei, kom nou maar mij. De mem, ja de mem van Doutsen. Ja de mem, ja de mem. Agoeie. Ja de mem van Doutsen. Dus hij zei, kom nou maar mij. De mem, ja de mem van Doutsen. Say what, say what, come on ja. Dat is Herman van Clipcar. Heb je al je bekenden hier. Dat is één keer de gezellige boel hier in de studio, jongen. Dat is echt... Ja, ik denk ik zwaai even, hè. Giving you the hardcore pizza aan de wieg van de fiets. Zij boeken mandje lieds. Kom dan maar eens mij. Ik had er appels keer en misschien wel meer. De dij, die is nog lang net wijs. Ze pakte me toen beet. Het gommie is de neet. Mijn stad ziet dicht, ik rekken u te tiet. Toen ik jou er het 80 gloeide we prachtig in de eerste macht. Een vuile street, ja de mem. Ja de mem. Ja de mem, ja de mem van Doutsen. Is die saai, kom nou maar mij. De mem, ja de mem van Doutsen. Ja de mem, ja de mem. Ja de mem, ja de mem van Doutsen. Is die saai, kom nou maar mij. De mem, ja de mem van Doutsen. Oh yeah. Come on, we gonna do it once again. Here we go. Doellozen and pump it up now. 1, 2, 3. Go on, here we go. Hey, we give it a lesson again. Hey, ja de mem, ja de mem, ja de mem, ja de mem van Doutsen. Is die zijn, kom dan maar mij. De mem, ja de mem van Doutsen. Yeah. Ja, Willem, dankjewel. Ja, Ik zit er goed te spitten, jongen. Oeh jee. Het hier heerlijk.